kan bijkomen. Sterker op direct in de hel in. Maar ja, hij doet nou niks. Nou, hij had ook maar dingen hier van hellen en ondingen, dus waarschijnlijk zit er gewoon een computer in. Die echt wat opstaat. Nou, dan weer dit de praatbeeld. Heel leuk idee. Leuk idee. Ja, maar ook